In 2020 moet er in Nederland 6000 megawatt aan windenergie opwekt worden. De provincie Friesland neemt er van 400 voor haar rekken. Dat willen ze wel met 3 nieuwe windmolenparken. Eén langs de A-Zoom bij het Jereveen, één bij de Asludijk in Isselmar en één op een kop van de Asludijk in de Trijenhoeken Haas, Bolzet en Makkum. Vooral die laatste locatie jouwt een soort verzet. Dat zorgt terecht voor nogal wat onrust in het gebied. Zoals je het nu bekijkt, dan is dat een heel ruim bemeten gebied, heel globaal, tussen Harlingen en Makkum en Bolsward. Nou, dan zou je het zo kunnen hebben dat er midden tussen windmolens dorpen liggen. De volgorde hoe je het maar noemen wil. En dat kan natuurlijk niet. Een dorp kan niet midden in een windindustrie zitten. Dus dat moet veel meer beperkt worden. Duidelijkheid wil Zuidwest-Friesland dus van de provincie, voordat zich maar ergens jat zien sissen. De FNP-fractie in die gemeente gaat nog een stapje verder. Ze willen maar 1 windmolenpark bij de Asludijk, met een tiphechte van 200 meter. Maar daar was er 4 mogelijk van de verste wal, zodat je meeste last van had. Wij waren net zo enthousiast bij de kop van de Asludijk. Nadat we de plan zeggen, ben we daar helemaal van afgestapt. En wij zeggen, als je die 4 kilometer na Breeslanddijk benutten, dan kun je daar mogelijk een 30, 40 van die grote monden kwijt. En dat willen we onderzoeken. En zo willen wij die energie opwekken. Om zo vol mogelijk draagvlak te creëren voor de omstreden plan, houdt de gemeente de komende tijd informatie aan vooral het dorpen. Ze gaan er dan ook niet uit van de ambitie van de provincie om 400 megawatt te produceren, maar keren de zaken om. Bij ons staat voorop dat wat er aan windmolens komt, dat dat ruimtelijk goed inpasbaar is. Dat dat zich goed verhoudt tot andere vraagstukken zoals recreatie en toerisme. Dan kunnen wij de balans opmaken van oké, zoveel windmolens kunnen er van die hoogte. Dan zien we wel hoeveel megawatt we daarmee bereikt hebben. Als dat niet die 400 is, nou, dat is dan jammer om het zo maar even uit te drukken. Maar dan houdt het voor ons op.